Wat wij hier doen in dit project is voor zover wij weten nooit eerder gedaan. Ik denk dat dit Tilburgse model, wat we hier uitproberen, bruikbaar is bij heel veel transities. Het is heel bijzonder hoe ambtenaren en deelnemers van de Tilburger tafel open met elkaar het gesprek voeren over lastige onderwerpen. We zijn samen met de stad druk bezig om de transitievisie warmte vast te stellen. En daarmee geven we aan hoe we onze stad in de toekomst van warmte willen voorzien. En dat is best een ingewikkelde klus. Maar de manier waarop we het doen in Tilburg is uniek. Elk huis is anders, elke bewoner is anders en elke portemonnee is anders. En iedereen staat ook weer anders ten opzichte van deze verandering. Maar voor deze energietransitie moeten we achter iedere voordeur in Tilburg komen. En wat niet helpt, is dat sommige oplossingen pas over 20 jaar zichtbaar zijn. Voorbij diverse bestuursperioden. En in de tussentijd groeit er een nieuwe generatie op. Dus daarom is het heel belangrijk om op een goede manier het gesprek aan te gaan met de stad. En vooral ook om te luisteren wat er speelt in onze stad. In Tilburg hebben we gekozen om een burgertafel op te zetten. En die noemen we, hoe kan het ook anders, de Tilburgertafel. En aan die tafel schuift een groep van zo'n 20 Tilburgers die samen een representatieve groep vormen voor de inwoners van onze stad. En samen gaan zij aan de slag om een advies te schrijven voor onze gemeenteraad over de nieuwe manier van verwarmen in Tilburg. En hiervoor hebben we hulp gevraagd bij 2 experts op het gebied van transities. Van de 60 aanmeldingen konden we er maar 20 gebruiken. En in de eerste bijeenkomst hebben we gekeken hoe mensen omgaan met veranderingen. En het was een wondermooie mix uiteindelijk tussen mensen die voorop lopen, die wat achterop lopen, die meer richting relatie gaan of meer richting de inhoud gaan. En dan heb je een heel mooi gezelschap aan tafel. Ik doe mee omdat ik me toch wel heel verantwoordelijk voel voor de klimaatproblematiek. Ook omdat ik de toekomstige generatie ben. Ik ben nu 28. Dus het is heel waarschijnlijk dat ik nog ga meemaken wat de consequenties daarvan zijn. Ik heb een zoontje van 1, die gaat het zeker meemaken. Ja, ik doe het ook voor hem. Ik ben iemand die vindt overal iets van. En vanuit mijn werk vind ik ook iets van de energietransitie. En het zoeken naar oplossingen voor problemen, dat vind ik interessant. Ik heb veel geleerd van de Tilburger tafel. Er is zoveel kennis en kunde bij mensen aanwezig die aan die Tilburger tafel zitten. En die bundeling van krachten maakt die Tilburger tafel een prachtig instrument. Ik zet me daar graag voor in. Ja, het valt me op dat er zo weinig mensen van mijn leeftijd, mensen tussen de 20 en de 35, meedoen aan het gesprek over die warmtetransitie en over duurzaamheid. We zijn allemaal heel druk, maar soms is dit belangrijker dan de stress van alle dag. Maar alleen die Tilburgertafel, die voelde te smal en ook te kwetsbaar, omdat we niet wilden dat 20 van onze inwoners verantwoordelijk werden voor de nieuwe manier van verwarmen. We wilden graag dat ook zij een heel goed beeld kregen van wat speelt er nou in onze stad. Dus hebben we ervoor gekozen om naast de Tilburgertafel een stadsbrede digitale dialoog te organiseren, waar pak een beetje 1000 Tilburgers aan deel hebben genomen. Die zijn keurig verdeeld over de wijken, mannen, vrouwen, ze zijn jong, oud. Er zitten voorlopers bij die het al zwaar verduurzaamd hebben. Er zitten mensen bij die zwaar sceptisch zijn, zwaar negatief. We hebben de mensen voor die digitale dialoog hebben we bereikt via online kanalen, maar ook de traditionele kanalen. De kanalen van de gemeente, het stadsnieuws. We zijn de straat opgegaan, we zijn met mensen gaan praten. De receptionist van het hotel, de bewaker van het fietsenhok hebben we aangesproken. Al die mensen wil je aan boord hebben, al die Tilburgers, al die Berkel en Schottenaren, al die Udenhouters. Omdat je met elkaar door die transitiewarmte heen moet. De tool zag er zo uit dat je vragen ontving, antwoord gaf op die vragen en jouw antwoorden gingen dan vervolgens naar andere Tilburgers toe. Wat andere Tilburgers dan de mogelijkheid gaf om ook een bredere blik te krijgen op wat speelt er nou in onze stad, maar ook de mogelijkheid gaf om de antwoorden te beoordelen, aan te vullen waar nodig, aan te scherpen, zodat we op die manier een heel goed beeld kregen bij wat vindt die meerderheid nou. Dus hele extreme antwoorden werden door de meerderheid genuanceerd. En zo kwamen we steeds dichter bij de kern van wat leeft er in onze stad. En de Tilburgertafel reflecteert daar vervolgens weer op. Op dit moment schrijft de Tilburgertafel het advies aan de gemeenteraad. En als het advies van de Tilburgertafel er ligt, gaan we deze ook breed delen met de stad.
Alle data die we uit de dialoog halen, plotten we straks op de kaart van Tilburg, zodat wanneer we naar de vaststelling in de wijk aan de slag gaan, we ook het sentiment uit die wijk kunnen halen, waarop we vervolgens onze communicatie echt als maatwerk in kunnen steken. Ja, we zijn zelf ook aan het verbouwen. We krijgen vloerverwarming, we hebben al zonnepanelen. Verbeterde isolatie, groen dak, een groenere tuin. Ja, we vinden dat belangrijk omdat wij ook onderdeel willen zijn van de oplossing. Een tafel als dit worden je partners. Ze hebben niet alleen kennis, maar ze willen ook met je meewerken. Dat heb je nodig als gemeente. Ik vind het zo tof hoe je hier in gesprek kan komen met inwoners, waar je anders niet zo gauw mee om tafel zou komen. Dat betekent ook dat je open en eerlijk met ze in contact moet gaan. Ook de gemeenteraad. En dat is spannend. We hebben met veel verschillende partijen over de grenzen van afdelingen ook samengewerkt, omdat we allemaal de droom daarachter herkennen. Het inschakelen van gewone mensen bij transitiediscussies. Ik ben een fan van Stevie Wonder en Stevie Wonder is van Unite, hè, dus de wereld samen. En dat is eigenlijk mijn echte drive. Dat is hij echt.